Goeiedag en welkom bij deze uitzending van Cultura TV. We staan hier bij de waterkant en waterkant is volop in beweging, is volop bedrijvigheid. De DC had gezegd dat de opleveringsdatum iets verschoven zou worden, omdat er gebeurt af en toe wel eens wat. En dat het 25 november 2025 met 50 jaar onafhankelijkheid opgeleverd gaat worden als cadeautje voor de Surinaamse samenleving. Maar zal dat lukken? En verder de waterkant opgelopen zie ik de jonge heer zitten. Goedemiddag meneer. Goedemiddag. Je zit zo lekker bij het waterkant. Ja, ik ben het eten komen halen, dus ik neem gewoon frisse lucht. Ja. Oké. Ik heb een vraag. Ze hebben al een paar keer aangekondigd dat waterkant opgeleverd zou worden. Nu hebben ze gezegd waterkant wordt 25 november opgeleverd als cadeautje aan de Surinaamse gemeenschap. Geloof je dat? Wel, eerlijk gezegd, nee. Want nu is zaken elke keer zo. Elke keer heb je weer een andere antwoord van zaken. Dus nu, wat alle nieuws wordt, wat politiek en regering betreft, nee, niet. Oké, dankjewel. Oké, dank. Ja, en er zaten nog een aantal mensen hier bij de waterkant, dus ik denk, ik stel ze ook dezelfde vraag. Gelooft u dat 25 november waterkant is opgeleverd? Gezien het feit dat we in Suriname zijn, laten we hopen dat dat zal gebeuren. Maar als het niet gebeurt, dan moeten we ook openstaan voor, we zijn in Suriname. We houden van beloven, alsmaar beloven. En zo gaan we door. Dus om te voorkomen dat je gaat stressen, geloof maar als het niet komt, dan zeg je ook, hoe dat is er nou. Alles is mogelijk in Suriname. Alles is mogelijk. Ja, vindt u dat het lang heeft geduurd? Ja, te lang zelf. Kijk, we zijn hengelaars. We willen graag netjes hengelen, daarom dat die boom mooi netjes. Maar als we zo kijken, dan is ook jonge vader, maar ook al zeggen, ja, ik weet het niet. Het is moeilijk. Je gaat je zomaar stressen als je zegt van, kom brief de mouw klaar en snel. Is wat je hoe. Dus dat weet al. Maar ik zeg het nogmaals, we zijn in Suriname. En in Suriname wordt een gedoogbeleid gevoerd. Van alles gebeurt er in Suriname. Dus als men zegt, 25 november, laten we hopen. Als dat niet komt, dan zeggen we zo. Oké, dan zeggen we van, oké, kom we door morgen 20, 30 jaar. Laten we hopen dat het eens goed komt in Suriname. Strana Shuiti. Strana Shuiti. Oh, Shuit Kondre. Ja, maar dan, hoe belangrijk is waterkant voor u? Want u zegt, u bent hengelaar. Ik ben al met pensioen. Ik ben een gepensioneerde en vaak genoeg komen we hier, gepensioneerde collega's. Dus waterkant is een beetje belangrijk voor ons, is ontspannen. Weet je wel, je wil graag een beetje ontspannen hier. Dat is het. Dus wij doen het rustig aan hier, en spannen de man, ik geef het niet. Ze doen maar. Ja, maar het zal wel fijn zijn, 25 november, toch? Het zou fijn zijn, dat zeg ik. Het zou fijn zijn, maar ik moet mezelf niet stressen. Ik moet gewoon zeggen, ik ben in Suriname. Luka a gezegde etakitop. Nagado na ngayon sir ng alasande mogelijk. Hoor je dat in Amerika, hoor je dat in Nederland? Nee, dat bij God in Suriname is alles mogelijk toch? Men blijft maar beloven en ga maar door, beloven. Nee, goed, dank u wel. Daarom is Suriname een beloofde land toch? We lobby beloof. Ja, maar nou een sweet kondre, No taki. En dank u wel. No taki. Dank u Strana wel. no sweet kondre. Jawel. Ja. Fijne dag verder. Dank u ook, Engelse. Nou, dat heeft u dus dan zo mogen horen. Nou, sowieso een sweet kondre. En als je niet wilt stressen, dan moet je nou ja, naar je strana moeten. Ik ben Natasha Konrad, achter de camera is Boris. Fijne dag.